De derde actie van de Next Generation is toch wel een succes geworden. Ondanks de harde regens zijn er toch wel een aantal mensen op de been geweest om zo kracht te zetten bij de acties van de Next Generation, waar vandaag aandacht is gelegd voor wat betreft gezondheidszorg in Suriname, die heel veel te wensen overlaat. Verschillende sprekers hebben daarbij het woord gevoerd. We voeren nu naar dit verslag vanuit het Monument voor Gerechtigheid en Vrede aan de Dr. Sofie Redmondstraat. En cameraman Karen Sektu legde de volgende beelden vast. Zij de met u deja zo, omdat ade van eminent belang. Ja? If I go om a problematiek van Kondre en a Kondre I doe een roeping naar Abosbaka, Sawatak Algemeen Belangenorganisatie Suriname, dan hebben we altijd een open oor. Mijn respect aan de Next Generation. Deze refi zorg ati ook toe dat I viri en aan de vrede voor tapastrati. Ja? Mi wan begin in het thema voor Next Generation. Zo betak daarover. Kan de uluku want dit na het tweede thema sade in mi agenda ook toe. Maar even tak about de gezondheidszorg. Even tak about de gezondheidszorg. Dan mi extra namang. Mi ate brudu. Mi ate brudu. Omdat temie taki, dan mie kon nga feiten. Temie taki, dan mie kon nga bewijsstukken. Ja? Temie taki, de anom de tak de mabargi unu tamara, heeft de klokkorole de mawini waar de klepel hangt. Terwijl de klepel de unu anu. Wat heb je tak voor gezondheidszorg? Dat pemasra pengel de. Minister Masra Pengel, agwa away, and I make passy, omdat a saptak ano masnap, verantwoord to de woord to sabi taki, ja? Meneer Pengel bede, minister, ex-minister, volksgezondheid, pe amasref taki. Gezondheid is een recht. Amaleti. Gezondheid is een recht. Maar je hebt tegen wat drama brede. Dat je hebt taketal. If I have bouta in brede. Dan heb je tak bouta tal. En mijn vrede heeft karanen. Omdat mij te broedu. Ja? Zogenaamd. Nanga unomoni de gwa buitenland. De gewoon vergaderingen bij. Dan komen we nul op request. Next. Dalan no di sana. Maar 50.000 dollar de kan gebruiken voor zang. Next. Dan hebben we het gezondheidszorg wel arkija. Arkija. Fossi. Ube ap. Min nanga onvermogen kaart. Bij alle 6 mong. Of alle jari. You kan go verlengen baga. Voor 2 SRD. Na sociale zaak. Tidak ada. Nou de verplicht voor verzekeren hoe schrijf je? Die 175 tak SRD. Wamong. Ide verplicht ja. Wat heb je nog op bij wamong? Heb je naba amoni no doro? Je vaste no late toe. Dat je karta verval. Terwijl een procedure voeding, een voorwaarde voeding. Na semile kan men naar onvermogen. Derde klasse zij de. Met apa verzekering pas. En mijn rokok een bedrijf je pay afu. En mijn rokok een bedrijf dat met pay 175. Ja. Maar aan het dek alle behandeling. Tiya een bepaald siki, wat dresi ko ini voor. Ano di na klapper. Da heeft na sito da yo dede. Mika take you tak yo dede. Omdat me tak na nga feiten.
Mia poning. Dat mek met taki. Mi ate brudu. Omdat ano ang mang mek mi. No fro mek mi. Mi motoy to ang fro, mi no motoy to ang banabong. Motor sa no motoy to ang banabong. Afano feeble. Nee. Everyday ki. If je lukui voor 12 bepaalde actueel programma. De SCP's bij Beggy. Voor donatie. Want de ab bloedkanker. De ab omesiki. Dem go buitenland. Dem go opereer. Dat is nog een donatie. Dat is dede. Zo precies zo mevrouw Bentang. Dermo Wijoyo. Weilen. Dede. Voor kanker. Ja? Omdat er nog maar VJP. Als situatie niet laat toe. Dat je wat wat tigo luge voor me kabre voor me abetre. Ano man, if me gawa tigo lume chatu. Maar president. A president me kayu president. Ya pap chimboy baka. Nigiyari. Particulier bedrijf. Muspot money coin wang amada ap chimboy nigiyar da Colombia no de. Ay opereer furufdes mustabator dati. Nigeriano. Bedrijf op pot money. Per regering. Minister Pengel. Anyo minister Sakong. Ako no de. O dry tabaw tatiki. Wat is Rebecca gefe money. Tidak ada. Daki swap ciboro betre wa posisi da grab teki. Mano malo sa problem op. Echt niet. Wat money no de. Money no de. Wat if abd? If abd, dat de pota money gani giari boy. Ano bedrijf liever, ano particulier. Ja? Afadong. Da aboy no de. Nigi mong am de na Colombia. Di 1250 US dollar. Money say ne verdien one day. Dat je ate broeder toch. Dat kan ze zijn de toekomst van morgen. Maar. Dat kan ze zijn de toekomst van morgen. Lilian Ferry PUD. PUD. Luka kinderverdrag die niet aan oja. Alap chinga prek voor goed gezondheidszorg. UBD awal sampai de 8 Desember proses TPC blak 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 blak. Tidak ada. Saya denk tak yodu. Nama tikiyo dry. Amatikiyo dry inong mabay de buku nyu buku gides korupcing. Wis da lachre school money no de. Aboy da Colombia no de. $250 alas ma pici-pici cepoti. Da president gua kubalas nang hergasen. Ben een fractie van moment van tijd adoro takuba dusang. Ini vertrouwde dat rafda. En mi bede dat de dat rambe yagi gue lang atengba. Wat die ondankbaar. Ina waardere gue igi expertise. Igwa kuba. Sai da apchimboy na be mango frey na Colombia tu. Sai da di yere ino ame kwa weekend. Wa ITR boys ref dede. Fudano ma fenwa donasi. If mi be gudule kiu. Bauta if mi be gudule kiu. To. Mino baba bongro bita atidati. Gezondheidszorg kreeg een nummer 10 in onze regio. Maar wat merken we nu? Goede gezondheidszorg geldt maar voor enkele mensen. Het geldt niet voor ieder. Goede gezondheid is niet voor u en voor mij. Als u paars bent, dan geldt het wel voor u. En waarom zeg ik dat? Als regering DC, onder leiding van president Abembo, Asiki, hij is ziek. Maar hij hoeft zich geen zorgen te maken om zijn gezondheid. U en ik moeten bedelen.
Mensen die ziek zijn, moeten naar programma's gaan, naar familie gaan, naar instanties gaan om te bedelen. En het lijkt een normale zaak. We accepteren het allemaal. Wel, vandaag zeggen we het is genoeg. Akaba. We zeggen vandaag het is genoeg. Precies zoals u, meneer de president, kan gaan naar Cuba. Zorg ervoor dat alles maar sa abasem jepi fanodu kan gaan naar Cuba ook toe. Want you know beter moro no one enkri tralibisma. Laat dat duidelijk zijn. Het is triest. Deze regering heeft het volk gepakt. En ze gaan weer komen. Ze zijn bezig. Ze zijn bezig, koezen we in de straat asfalteren. Is mooi, applaus. Maar toch geen zoen. Maar toch geen zoen. Met als gevolg. Waar denk je dat al die ratten en kakkerlakken naartoe gaan? In uw huis, in mijn huis. Van hem niet, want hij is er hoog. Dus u doet. Maar wat voor kwaliteiten levert u? En voor wie gelden die kwaliteiten? Sma ik aan uw baas. Juna baas. Maar mo leg je idee uit. Zijn een verschil tussen een baas en een leider. Een baas doet de dingen goed. Ai, je doet een boom. Je wint een verkiezing. Je bouwt. Je hoort het volk voor de gek dat je doet boom. Dat je doet boom. Je krijgt van mij 10 punten. Deze hele regering, je krijgt 10 punten wat dat betreft. Maar een leider doet goede dingen. Yes. Een baas zegt kom hier en doe dit. Een leider zegt kom laten wij het samen doen. Yes. Dat is het verschil. Yes. En laat mij duidelijk zijn. Mi bij SFF op tijd. Trouwens, je hebt geen keus. Want het wordt automatisch afgetrokken van je salaris. Tussen de 200 en de 400 SRD. Teme go naar datra. Teme take mi recept. Mi wango poten na apotheek. Mevrouw, sorry. Het komt niet voor op de klapper. Sana aan dat dan. Vroeger kenden we dat niet. De president kent dat niet, hoor. Wij kennen dat. Dat kan niet. Het kan zo niet door. Zij allemaal tekenen dat uw beleid faalt. En probleem tot dit. Aan one shame. Stap op. Stap op. Je kan niet. En het is geen schande dat je niet kan. Ja. Maar het is wel een vernedering dat je blijft. Yes. Want je pina afvolk. Je pina afvolk e pina. En behalve dat de pina, je zet ze onder druk. Gezondheidszorg, nou was de pijler voor Chawa Kondre Cafesi. Omdat je nou een gezond volk, dat je een derde volk. En dan een derde volk, je nou maar Chawa Kondre Cafesi. Dus, de man die zich komt, de man doen, de man beloofd, unualosani. En asafu basiszorg, no? Basiszorg de keren, no? De man go experimenteer mi gado na gasandati. En de man kiro hervolk. De man kier apoti volk na hersandisi. Tegelijkertijd de man kies volk ook toe. De man takip kinderen en ieder 16 jaar zouden gratis verzekerd worden. Is toch zo? Dat hebben ze toch gezegd? 0 tot 16 jaar. Ja, 0 tot 16 en slechte kleuters ook. Maar mi gado. De kinderen tussen 0 en 16 jaar, je kan de natuur werkt zo, ze moeten vaker naar de dokter, ze moeten vaker bij consultaties en zo. Dan nou je hier een gedeelte dat je ook toe de 60-plussers. En natuurlijk ook zo min of meer
Je gaat vaker naar de dokter moeten gaan. Maar dat je keert de man. Sommige mensen, de man kiest wel een recept dat de man moet gaan van één apotheek in, andere apotheek uit. Voor bezoeken dressie. En als je geen poen hebt, moet niet meer bedoel. Dan kan je ook niet aan die medicijnen komen. Is toch verschrikkelijk? En misschien wil ik jullie ook eraan herinneren. Die gasten zouden ook een ziekenhuis bouwen in Wanica. Het is een zwembad geworden. Het is een zwembad geworden. Ze zouden een ziekenhuis bouwen, beste mensen, in Wanica. Tot op de dag van vandaag. Mino sabi apal drape voor ik ben opstaan. Maar er is nooit een ziekenhuis gekomen. Maar Arkino, wanneer jij de bestaande ziekenhuizen niet goed kan draaien, ziekenhuisdirecties klagen, steen en been, dat einde van de maand van de man moet bij personeel, doktoren gaan weg, verpleegkundigen gaan weg, je kan mensen ook niet betalen op tijd. So, met heel veel moeite dat je kracht bij money komt. Dan ga je een nieuw ziekenhuis, nou laat dan gaan moeite zien, dan kies je ook dat. En wie gaat dan daar liggen? Wie gaat voor ons zorgen? Wanneer iedereen wegtrekt. Medische zending. Medische zending zou de drijf zo boem. Lukus dat de man met een medische zending. Is toch verschrikkelijk man. Dus moet je eerlijk papa no man draai atiki disi. Atiki zending in papa anu papa you no man draai. Je jiu man kere. Je wipu no nang atiki. Ja. Je net niet naar atiki. En nu nog maar kan net niet meer rond met de blauwe baan. Dus papa abi, hoe abi voor de atiki, hoe abi voor atiki voor papa anu. Want omoro lang papa unagang atiki omoro we gongrong. Papa moest draaien atiki, amano sap draaien atiki. En mama Ashwin, zij staat daar te kijken hoe wij in elkaar getimmerd. Ja, zij is mama toch? Zij staat te kijken hoe de kinderen in elkaar getimmerd worden door papa. Dus Ayurondoro, dat wordt niet voor de katiki. En waarom wordt de katiki mensen? Deze regering leunt op 26 plus zetels. We moeten die slot daar gaan breken. En zodat voor 26 plus wordt gebroken. Nou, tedi o stem voor de tabi op aan oude. Je krijgt gewoon op. Ze me deposa 20 jaar, la mim 13 jaar. No, testem you for the tabi op aan oude. No, de ko pum to a deur wa da ko pum to a da ko him ka sen. Scout ta ko ti wakti dam no preview ganya kana no scout di am pista wa katalongoto. De kanta mo su gwa pas mu de tumu ya mi helgo e de ta de o sort on he de hoim vanaf ne gi you son nya o te pa to ala ko yum de de kam wa kaya flag dinet de honya kaya flag. Probita. Mano ya di small hospital ala tu se ita wa ba ko no ambe u se asa wa ba ko buli bitu. If you want to sana direct contact one this go sana. No, we can help you like in 20. Be galant help you. Be that say auto go no de saw you there go. If you want to sana direct up what is not you sana. Ai. No some. Yeah. Some takila galant. Be the big the president some tak. De kai Cornelia Sestima. Wie kan geen medicijnen vinden? De gezondheidszorg in zijn totaliteit ligt op de intensive care. En wie betaalt het gelag? Niet de regeringslieden, niet de ministers, ook niet de nieuwe minister, maar wij, die onze kinderen niet kunnen verzekeren, die onze ouders niet kunnen verzekeren en die voor medicijnen moeten betalen. Maar we gaan dus niet in herhaling vallen. Natuurlijk, we weten, we wonen in een democratisch land en daar zijn regels en instituten. En we laten onze stem horen hier, vandaag, in de regen weliswaar. Maar we moeten ons ook houden aan de regels en de wetten. Wij zijn verantwoordelijke burgers. We hebben geen verantwoordelijke regeerders, maar wij zijn wel verantwoordelijke mensen. Zo gaan wij vandaag een bezwaar indienen bij de instantie die daartoe bevoegd is om de uitvoering van de medische wetgeving, de BASO-wet, uit te voeren. En dat is de Zorgraad. Dat is bij wet geregeld.
TBN Prime Alert had vandaag een vraaggesprek met DNA-lid Karel Breveld over het recente rapport uit Washington, welke aangeeft dat het niet vrij is wanneer het aankomt op witwaspraktijken in Suriname. Heel wat branches zouden zich daaraan vooral schuldig maken. Wij voeren nu naar het vraaggesprek met Karel Breveld, DNA-lid van DOE. Maar als we toch wel kijken naar het recentste rapport uit Washington, hun strategierapport, waarin ze het hebben over de manieren en wie er allemaal zich schuldig maken aan witwaspraktijken, dan is het dat toch niet zo fraai voor Suriname. Nee, het imago van Suriname is niet positief als het gaat om corruptie. Bestrijding, als het gaat om drugsbestrijding, is het imago helemaal niet positief. En we moeten dat ding niet eufemistisch gaan maken, dus zeg maar verzachtend gaan maken. We moeten ten aanzien hiervan heel eerlijk zijn met elkaar. En beseffen van er gebeurt weinig op dit gebied. En als inderdaad het rapport vanuit Amerika is een rapport natuurlijk vanuit de regering, vanuit het State Department. Tegelijkertijd is het zo dat wij dit wel wisten. Daar hebben we geen rapport voor nodig. We hebben het constant staan roepen hier in het parlement en ook daarbuiten. En bij herhaling aangegeven dat er niets gedaan wordt, echt niets gedaan wordt om de corruptie daadwerkelijk te bestrijden. En wij vinden dat wij moeite doen door een wet hier aan te nemen. Een wet die officieel is afgekondigd, maar tegelijkertijd niet in werking wordt gezet of niet in werking komt. Ja, het is dan een poerbroeke weerbroeke of een half werk wat gedaan is, want de uitvoering moet de regering doen en de regering laat dat achterwege. En ik betreur dat zeer en ik vind het alleen vervelend voor Suriname wanneer een ander land met rapporten komt over ons land, over dit soort zaken, omdat dit had je kunnen voorkomen door gewoon te luisteren en te handelen. En ik mis gewoon het handelen van de kant van de regering ten aanzien hiervan. En ik zeg, het is onwil, gewoon onwil. Alle zaken die we hier hebben aangehaald, in het parlement, buiten het parlement, alle vaste dingen die te maken hebben en naar corruptie rieken. Zaken als Carifesta, zaken als dat schoolboekenproject, zaken als naschoolse opvang, zaken als de problematiek van de ambassade aankoop in Parijs, de problematiek van de cassavafabriek. Noem al die dingen maar op. Het zijn dingen die toch bij herhaling gezegd zijn. Dus het is geen nieuwigheid wat hier aan de orde wordt gesteld. Het is een situatie waarbij je zegt van ja, het bevestigt alleen maar wat we al eerder aan de orde gesteld hebben. En het witwassen, exact, ja, dat is zonder meer denk ik iets wat speelt. Omdat sommige dingen niet begrijpelijk zijn in onze samenleving. De manier waarop geldstromen zich voltrekken en de manier waarop mensen en bedrijven zich profileren. Ja, dan heb je vraagtekens. En ik denk dat de regering niet in staat is, of misschien de wil niet heeft, om daadwerkelijk ook daar orde op zaken in te stellen. Dus een dergelijk rapport criminaliseert bepaalde branches dan niet? Ik denk dat de zaken onderzocht moeten worden. Er is een wet ongebruikelijke transacties. Ik weet niet hoe vaak die wordt ingezet. Ik zit elke keer te kijken naar de manier waarop geldstromen zich voltrekken in het land. En ik ben geen econoom, ik ben geen deskundige op dit vlak. Maar elk weldenkend mens zal zijn vraagtekens plaatsen bij de manier waarop bepaalde branches zich profileren. En hoe die de afgelopen tijd als paddenstoelen uit de grond zijn gerezen. Ja, dan zeg je van, dat zou toch bij openbaarheid van bestuur zou toch duidelijk moeten zijn wat er aan de hand is. Kijk, wat we niet moeten hebben in Suriname is dat een onderwereld de bovenwereld gaat besturen. En dat de bovenwereld, dus de regering en de officiële instanties, eigenlijk zelf in de klem gezet worden door de onderwereld. Dat is niet wat we willen. En ik zie hoe dingen worden aangepakt en soms mis ik de kordate aanpak die gewoon noodzakelijk is bij bepaalde zaken die zich voltrekken. Het lijkt alsof men slaapt, het lijkt alsof men bewust wil slapen om niet met de zaken bezig te willen zijn of zaken kennelijk ook nog goed praten, dat men mist de controle over zaken en dat is jammer. En het lijkt mij dat wanneer er kritiek geuit wordt over deze zaken, dat het toch wel belangrijk is dat de ministers en de regering in actie komen en zeggen dit kunnen we niet hebben, want we kunnen het niet hebben dat het imago van ons land op deze manier negatief naar buiten toe wordt geprofileerd. Als u zegt dat er politieke onwil is, dat betekent 2019, 2020 en daarna verder
dergelijke rapporten zullen blijven komen met dezelfde conclusies. Ja, inderdaad. En het lijkt mij dat de strongholds daarom ontmanteld moeten worden. Als we dat niet doen, dan zullen we dat blijven krijgen en dat is voor ons land niet goed. Het is niet goed voor investeerders om dat soort dingen daarmee geconfronteerd te worden. Het is voor ons land niet goed, het is voor onze jongeren niet goed, voor de generaties die komen, omdat dit a way of life wordt en geaccepteerd ook nog en gefaciliteerd haast. En ja, dat is niet wat je zou moeten hebben. En het is in strijd met alle waarden en normen die wij onder andere bezingen in ons volkslied. Waarden en normen die wij onze kinderen aanleren. Het is precies in strijd daarmee. En dan krijg je een hele rare generatie die opkomt. Omdat het een situatie is geworden van, ja, zo is het nu eenmaal. En het is helemaal niet zo eenmaal. Het hoort niet zo te zijn. We moeten daar tegenin gaan. Maar wat we ook merken, dat bijna een way of life in Suriname begint te worden, zijn de grote drugsvangsten. Heel veel drugs plotseling in omloop. Is dit niet erg zorgwekkend? Ja, en de drugsvangsten zijn natuurlijk een deel van de drugs die worden een beetje in beslag genomen. Want de vele anderen die zijn voor ons onduidelijk. En mijn grote vraag is elke keer weer, heb ik hier in het parlement ook gesteld, wat gebeurt er met ons systeem waarbij zeg maar, je kunt achterhalen wat er allemaal in het luchtruim van Suriname ligt? Ik weet dat er spullen zijn aangekocht of moeten worden aangekocht die ervoor moeten zorgen dat je controle krijgt over het grondgebied. Die zaken functioneren niet optimaal, tot nu toe niet. En ik denk dat daarin zeker ook wel een belangrijke rol is weggelegd voor de regering om maatregelen te nemen en te zorgen dat die dingen in place zijn. Want als je dat niet doet, dan zullen constant vliegtuigen blijven landen en we kunnen dan een deel achterhalen. Een ander deel kunnen we niet achterhalen, omdat onze instrumenten en onze systemen niet optimaal zijn. En de mensen van de luchtvaartdienst en van CASA's en zo, die kunnen ons dat tot in de puntjes vertellen. Ik ben geen deskundige op dit vlak, maar het geeft aan dat we de controle missen. En als we de controle dan wel hebben, dus zeg maar een deel van de zaken in beslag nemen, zoals vliegtuig en duikboot, dan is dat denk ik een topje van de ijsberg. Want er moeten gegarandeerd meerdere mogelijkheden zijn. Als we kijken naar wat in het buitenland aan vangsten plaatsvindt, dan zie je hoeveel wel doorkomt. En ja, dan denk ik dat ik een hardere aanpak mag eisen van de regering hierover, hier op dit punt. De recentste strategy rapport uit Washington, USA, over Suriname en de manier hoe er wordt witgewassen en door welke branches met name is niet vrij. We spraken hierover met DNA-lid Riyad Noor Mohammed en Noor Mohammed die zei het volgende hierover. DNA-lid Riyad Noor Mohammed, de recentste rapport uit Washington, de zogenaamde strategy report over de manieren hoe er wordt witgewassen in Suriname, die klinkt er niet allemaal fraai. Heeft u notitie genomen van de artikel welke is verschenen of over het rapport zelf? Ja, heer Genees, ook luisteraars, kijkers. Ik heb inderdaad een samenvatting alleen kunnen lezen van het rapport. En in feite verbaast het mij niet, maar ik ben blij dat er een rapport is, omdat de ernst van zeg maar corruptie met alles eromheen is geen zorg van mij, maar ook van mijn fractie, de VAP van nu, van vandaag, maar al van een paar jaren timmeren we aan de weg over het probleem van corruptie. U moet weten dat een samenleving waar corruptie groter en groter wordt, zal vervloekt worden. De hele maatschappij zal vervloekt worden. En dat zien we vandaag. U weet, een groot deel van het volk heeft gekozen voor een ander soort type regering. En een groot deel van het volk pinaart, zit in grote armoede. Dat is het prijskaartje dat iedereen moet betalen. En dat is waarom wij willen dat corruptie geminimaliseerd wordt. En als het kan, helemaal uitgeroeid wordt. Maar hoe zou dat kunnen of gemoeten? Eén is, je moet natuurlijk, het begint bij het kiezersvolk.
Het kiezersvolk in Suriname moet leren te kiezen voor geen populistisch beleid, ja, geen misleidend beleid, maar kies voor serieuze mensen, serieuze politieke partijen, serieuze leiders, serieuze, eerlijke, integere mensen in het parlement, in de regering. Daarna moet men kijken. En dat is misschien niet zo populistisch, maar dat zijn de mensen die betrouwbaar zijn. En die zullen dan zorgen dat er een goede rechtsstaat is, dat er een goede democratie is, dat er een goede veiligheid is. Dat zijn de mensen op wie je kan rekenen. Die gaan, wanneer zo'n regering komt, dan gaat automatisch er weinig ruimte gaan ontstaan voor criminele activiteiten, voor corruptie, etc. Dat is waar het begint. Dus als je een verkeerde keus maakt, dan kan alles verkeerd aflopen. Maar daar begint het. Dat wij kiezen voor eerlijke, integere mensen in dit land. Maar nu de informatie daar buiten is, is de regering daar tegenop opgewassen om op te treden? Ik weet het niet. Ik denk dat de regering, als je zo'n rapport leest, zou je als regering, ik denk een spoedvergadering bij elkaar moeten houden als raad van ministers om je daarover te buigen. En je zou een korttermijn actieplan moeten introduceren, aangezien het ernstig is. Een korttermijn actieplan van een jaar met concrete acties. Los van het beleidsplan, los van het 5-jarig ontwikkelingsplan, zijn dit soort zaken ernstige zaken. Maar los van een vergadering, hoe anders zou de regering, of hoe zou de regering concreet moeten optreden? Nou, dus kijk, zo'n actieplan van een jaar houdt verschillende dingen in. Houdt in een aantal nieuwe maatregelen, een aantal nieuwe wetgeving misschien, een aantal hervormingen. Dat kan voor alles. En nog wat zijn, dat kunnen veranderingen zijn in de regering. Dat kunnen veranderingen zijn van wet en regelgeving. Dat kan versterking zijn van het politiekorps, van de Belastingdienst. Dat kunnen heel veel verschillende dingen zijn. Ik denk dat controle het belangrijkste in deze is. Maar aan de andere zijde criminaliseert dit rapport niet de verschillende branches die er daarin is opgesomd? Kijk, wanneer die mensen onderzoek en uitspraken doen, dan zullen ze wel onderzoek hebben verricht. Ik denk niet dat zo'n rapport zomaar mensen en instanties gaat beschuldigen. Er zijn wat opvallende organisaties of bedrijven genoemd in het rapport. Bijvoorbeeld de casinohouders, cambiohouders, etc. Regering misschien. Bedrijven, grote bedrijven. En dat komt niet zomaar, toch? Men gaat inderdaad eerst onderzoek doen. En uiteindelijk ziet men ook de transacties die er gepleegd worden in de wereld, in het land zelf. En er zijn verschillende factoren waarop men inderdaad let. Voordat men komt tot zulke conclusies. U moet weten dat bijvoorbeeld, ik geef een voorbeeld. Casinohouders die werken vooral met experts van het buitenland. Ja, die mensen komen niet, die komen van heel andere landen waarmee we nooit relaties mee onderhouden misschien. Die komen vaak van vreemde landen. En zo onderzoekt men dat vrij nauwkeurig. Dus zo'n rapport zal nooit gepubliceerd worden door zo'n instantie zonder dat men goed onderzoek heeft gedaan. Het probleem is dat, je weet zelf dat illegaliteit wordt natuurlijk zo goed als mogelijk geheim gehouden. De bewijzen worden zo goed als mogelijk goed vermomd. Dus het wordt altijd moeilijk om op een objectieve manier misschien onderzoek te doen. Dus je gaat andere middelen, andere netwerken moeten gebruiken. De vice-president Ashwin bracht samen met de ministers van Openbare Werken, Transport en Communicatie en Onderwijs, Wetenschap en Cultuur een oriëntatiebezoek aan de in aanbouw zijnde studentenwoningen. Tijdens het bezoek woonden de bewindslieden een presentatie bij over het project dat wordt opgezet op het universiteitscomplex en kregen vervolgens een rondleiding. De VP geeft in gesprek met het Nationaal Informatie Instituut aan dat de studentenwoningen voor Suriname, in het bijzonder voor
studenten in de buitenwijken en het binnenland een bijzondere uitkomst zal bieden. Verder stelde de vicepresident dat er invulling is gegeven aan de visie van de president om de toegankelijkheid van studenten buiten Paramaribo mogelijk te maken. De minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, Lilian Verrier, vindt het opzetten van de studentenwoningen een geweldig initiatief. Deze campus is heel speciaal en de voorzieningen zijn crème de la crème, sprak de minister. Volgens de bewindsvrouw is het belangrijk voor studenten om hun eigen campus te hebben, zodat zij vooral niet ver hoeven te reizen. Het ligt in de bedoeling om de eerste fase van het project in september 2018 af te ronden, zodat de eerste groep studenten hun intrek kunnen nemen in oktober van dit jaar. Zowel de VP als de ministers zijn zeer onder de indruk van het verloop van de werkzaamheden. Krishna Mathura heeft vandaag in de Nationale Assemblée aangekaart dat 24 voertuigen van het Korps Politie Suriname voor reparatie zijn gestuurd naar openbare werken, transport en communicatie. Deze auto's zijn volgens haar opgeknapt en gegeven aan vrienden en politieke loyalisten door de vorige minister van dit ministerie, namelijk Jerry Miranda. Ze vraagt een grondig onderzoek. Ook andere assembleeleden hebben vandaag van de gelegenheid gebruik gemaakt om vragen te stellen over een aantal acute problemen in het land. Wij voeren nu naar dit verslag vanuit de Nationale Assemblée. Kampt dagelijks met problemen over criminaliteit. Ze worden slachtoffer, de politie doet haar best, maar ontbeert materiaal en middelen. Vooral voertuigen is een gigantisch probleem bij het Korps Politie Suriname. En wat we merken is dat de politie probeert voertuigen te repareren. OW, ze hebben inventarisatie gemaakt. Voertuigen, 24 voertuigen zouden ze repareren. Ministerie van OW, minister van OW zegt ik repareer die voertuigen. Ja, nee, niet minister Pengel, maar minister Miranda. Hij neemt de voertuigen, 24 voertuigen. En wat blijkt? Dat de voertuigen gerepareerd worden en niet terugkomen naar het Korps Politie Suriname. Ze worden gereden door vrienden, loyalisten en andere mensen. En dat vind ik een zeer ernstige zaak. Ik had gehoopt dat de minister van Justitie, de 6e minister van Justitie, dat we hier kennis zouden maken met hem. En dat hij dit meteen kon onderzoeken, de regering. En dat die voertuigen niet vandaag, niet morgen, over 2 maanden, maar meteen naar het Korps Politie Suriname zouden teruggaan. Zodat in elk geval de politie voertuigen heeft om die samenleving te beschermen en de criminaliteit tot beheersbare proporties te brengen. Dit kan absoluut niet, voorzitter. We kunnen niet zo werken. Ja, dit document, ik heb hier de lijst, ik zal het ook doen, toekomen aan het parlement. Dit kan niet. Je kan niet voertuigen nemen onder het mom van reparatie en je gebruikt, je maakt ze, repareert ze en je gebruikt en je geeft het ook aan je vrienden. Laat de regering dit grondig onderzoeken en als er corruptie in het spel is, laat de regering dat ook onderzoeken en correctief optreden, maar laat voornamelijk die voertuigen teruggaan naar het Korps Politie Suriname. Dank u. Productiegebieden onder water, kippenhokken van mensen onder water, straten onder water, voorzitter, huizen met heel veel water, voorzitter, boedels, inboedel in huizen, voorzitter, vernietigd door water, voorzitter. Voorzitter, concreet is mijn vraag, wat gaat de regering doen om dit alles tot het verleden te laten behoren, voorzitter? Voorzitter, vorig jaar mei, toen dit verschijnsel zich ook aandiende, hebben we begrepen van de regering dat er 60 graafmachines zijn ingezet, voorzitter. En toen hebben wij vragen gesteld in het parlement van, waar heb je de machines ingezet? Van wie zijn die machines? Toch? Wat hebben de machines allemaal gedaan? Wat gaan ze allemaal doen? Wat zijn de bedragen die betaald worden, voorzitter? 50 miljoen, 80 miljoen, 70 miljoen? Voorzitter, het overzicht zou opgestuurd worden wanneer wij de vicepresident toen hebben beluisterd. Tot de dag van vandaag hebben we niets gehad, voorzitter. De controle op de uitvoering van de werkzaamheden, de kwaliteit van de uitvoering, voorzitter, van de werkzaamheden. Het is steeds de regering die betaalt, de overheid betaalt, voorzitter. Maar hoe zit het met de controle? Voorzitter, wat gaat er nu gebeuren? Wat gaat de regering doen nu om dit probleem
tot het verleden te laten behoren. We komen straks in de grote regentijd, mei, juni, juli. Gaan we weer vrienden en families accommoderen met krachtmachines, voorzitter. Gaan we structureel de zaak aanpakken. Gaan we inderdaad het volk helpen, voorzitter. Dat zaken niet onder water lopen. En een ander punt is, voorzitter, dat ik vraag aan de regering dat we geen solo-acties zien, maar een stukje coördinatie zien, voorzitter. Dat ministers die belast zijn met infrastructuur, LVV, RO, openbare werken, samen als eenheid optrekken, voorzitter, om de situaties gelijk te gaan, voorzitter. Ander punt is dat ik de regering vraag om middelen vrij te maken. Om middelen vrij te maken, voorzitter, zodat inderdaad bij de komende regentijd. Ja, goed. U bent dus duidelijk, er is wateroverlastregering, dat zien we allemaal, is 20, 30 jaar bijna ongewijzigd gebleven. Wat zijn nu de concrete maatregelen die worden genomen? We zijn hier als volksvertegenwoordigers en ik hoor mijn collega inderdaad een zaak te berde brengen. En zodra het gaat om corruptiebestrijding heeft ze onze ondersteuning, voorzitter. Maar wanneer er aan de ene kant gevraagd wordt om onderzoek en tegelijkertijd beschuldigend wordt gesproken, dan wil ik inderdaad graag zien het document dat is ingediend. En we zien graag op het document de namen van de vrienden en de loyalisten van de minister, ex-minister van OW, die op de lijst zijn, voorzitter. Want als dat niet zo is, dan vraag je, en dat is het punt van orde, dat er correctief wordt opgetreden. Als er gevraagd wordt om onderzoek ondersteunen, wordt dat maar wordt gezegd, loyalisten, vrienden van de minister, ex-minister, dan zien we die namen dan ook graag, om dat ook te kunnen beoordelen, voorzitter. Op het stuk van dat onderzoek staan we met het lid, maar het stuk van die beschuldiging, zonder inderdaad dat te onderbouwen, ik denk dat dat niet juist is, voorzitter. Dank u wel. Ik heb ook zo'n lijst, voorzitter, maar al die namen van die voertuigen, kentekennummer, hoeveel liter brandstof er getankt is geworden in die voertuigen, kan ik produceren, voorzitter. Meneer Welzijn is hier geweest, voorzitter. Ik heb een te aantal keren gevraagd, terwijl diezelfde minister... Je moet me helpen, punt van orde. Ja, punt van orde, voorzitter. Dat die minister zelf 3 voertuigen, 2 bij zijn dochter... Nee, dus even. Wat ik van u wil horen... Waar het om gaat, voorzitter, de zaken die daar zijn neergepend, voorzitter, is niet alles. Een ander ding, voorzitter, een heel ernstig ding, voorzitter, zie ik, voorzitter, dat het Openbaar Ministerie met een opleiding staat, voorzitter, maar de wetgeving van de samenleving is niet... Even, één moment. Ik heb geluisterd aan de overkant, maar het zijn wel markante dingen gezegd en daarmee ben ik blij dat het geachte lid daar zegt dat de minister enkele kapotte auto's heeft ingevorderd en weer gerepareerd en uitgegeven aan vrienden, etc. Laat mij zeggen, het is de minister die dat beslist, voorzitter. Ik ben alleen blij dat ik niet gehoord heb dat die auto's gebruikt zijn om cocaïne met... Nee, dat doe even. Dan moet u een nieuwe ordevoorstel doen. Wat stelt u voor dat het parlement of de leiding van het parlement doet naar aanleiding daarvan? Moet u indrukken. Voorzitter, ik ben ook content met onderzoek ervan. Dan moeten we ook verder onderzoeken toen auto's van de overheid gebruikt werden met loeiende sirene om cocaïne te vervoeren en laatst nog zelf eieren te leveren met lijfwachten. Voorzitter, ik heb hier in uw geacht college gevraagd naar criminaliteitsbestrijding in het binnenland. Voorzitter, er zijn criminelen op de weg van Lange Tabiki en ook op de rivier. Die criminelen zijn bezig mensen te beroven. Voorzitter, van de week is er ook een beroving plaatsgevonden in het Pamaka-gebied. De mensen op de weg en op de rivier zijn niet veilig, voorzitter. En ook op de goudvelden. Voorzitter, ik vraag de regering aandacht hiervoor om de politie van Mungo en de politie van Stacey Kondre samen te laten patrouilleren, zodat de mensen van dat gebied zich veilig kan voelen in hun eigen leefomgeving. Voorzitter, ik denk niet dat de agenten van Stacey Kondre over een transportvervoer beschikken, voorzitter. Soms zijn die auto's kapot, soms hebben ze geen brandstof, voorzitter. En voordat ze daar aankomen zijn die criminelen reeds vertrokken.
Voorzitter, ik vraag hier extra aandacht voor. Dank u. De 22-jarige Giorgio R., security guard, werkzaam bij Brotherhood, bracht zijn collega van TBL verwondingen toe op het hoofd. De vechtpartij vond plaats op het parkeerterrein van de Hermitage Mall. Onderzoek wees uit dat beide mannen bezig waren met beveiligingswerkzaamheden. Op een bepaald moment zag de security guard van TBL dat Giorgio R. geld in ontvangst nam van mensen die hun voertuigen parkeerden. Hij sprak hem aan dit van achterwege te laten, aangezien dit ten strengste verboden is. Er ontstond toen een woordenwisseling tussen de twee mannen die uitmondde in een vechtpartij. Op een bepaald moment greep de TBL-medewerker naar een stuk ijzeren pijp, maar zijn tegenstander maakte hem deze afhandig. Hiermee bracht Giorgio L., de TBL-medewerker, slagen toe op het hoofd. Per ontboden ambulance is het slachtoffer vervoerd naar de spoedeisende hulp van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Na medische behandeling is hij heengezonden en verwezen naar de chirurg. De ijzeren pijp is gevonden en in beslag genomen. Na overleg met het OM is Giorgio R. in verzekering gesteld, meldt de politie Public Relations. In het kader van het 55-jarig bestaan van Fernandes Bakkerij zijn zij dan gestart met een Beter met bruin brood awareness campagne. En de launch van de campagne die heeft er hedenmiddag plaats gehad bij de Warme Bakker aan de Ringweg Zuid. En dat hebben zij gedaan middels een pop-up minibeurs waar er los van diëtisten ook nog andere activiteiten zijn en infostands waar mensen terecht kunnen voor veel meer informatie. Wij spraken met de twee diëtisten welke hier dan zijn aangetrokken om toch wel te praten over de voordelen van bruin brood. En we voeren nu naar dit verslag en cameraman Karen Sektu legde de volgende beelden vast. De Beter met bruin brood awareness campagne, waarom? We bestaan 55 jaar in juli en we hebben gemeend om een heleboel activiteiten uit te rollen dit jaar. En we vinden dat wij als Surinamers te weinig bruin brood eten. En dat heeft te maken met een healthy lifestyle. Dus we zijn begonnen om eigenlijk het 55 jaar in te luiden met een bruinbroodcampagne. En we willen dat doen door middel van een heleboel activiteiten. Maar met name door onze mensen op te voeden, de voordelen van bruinbrood te geven, zodat ze begrijpen waarom we eigenlijk bruinbrood moeten eten. En dat hebben we vandaag hier bij de opening van eigenlijk ons activiteitenplan. En we hebben hier ook diëtisten die informatie kunnen geven. We zijn er volgens mij tot 7 uur. Dus ik nodig iedereen uit om vandaag te komen. Het is een beetje regenweer, maar volgens mij is het net gestopt. Kom naar Ringweg Zuid om te komen genieten van leuke activiteiten. Ook voor de kinderen hebben we leuke activiteiten. Maar met name voor de moeders en ook voor de kinderen om die te helpen en aan te geven waarom we bruinbrood moeten eten. Wat de voordelen daarvan zijn. En om uiteindelijk ervoor te zorgen dat we met z'n allen wat meer bruinbrood gaan eten. Want we zijn nog steeds een land dat veel witbrood eet. En we moeten dat proberen te veranderen. En we willen dat door deze campagne te stimuleren. Maar snijden jullie daarmee niet in jullie eigen vingers door bruinbrood te promoten boven witbrood? We proberen we zijn een bedrijf die altijd kijkt naar lange termijn. En altijd houdt van duurzaamheid. En transparantie is ook een van de dingen die we hoog in het vaandel hebben staan. En wij proberen altijd de mensen mee te nemen. En ja, dat zal misschien ten koste gaan van wat witbrood. Maar we gaan er ook weer vanuit dat ze aan de andere kant dan bruinbrood gaan consumeren. Dus in die end zal
zal het niet zoveel pijn doen. Maar belangrijk is dat het doel voorop staat en dat is dat we met z'n allen wat gezonder gaan eten in Suriname. We worden allemaal wat dikker, veel suikerziekte, hoge bloeddruk. Allemaal te maken met wat we eten. En we moeten dat met z'n allen nou proberen te beheersen, zodat we nog lang en gelukkig kunnen leven met z'n allen en oud kunnen worden. Maar zal het aan de centjes te merken zijn dat jullie daadwerkelijk de bruinbrood promoten? Aan de standjes? Aan de centjes. Aan de centjes. Gaat die misschien wat lager in prijs, bruinbrood? Nou, ik zou zeggen dat het een uitdaging is om deze prijzen. En we weten dat het allemaal brood is en dat het betaalbaar moet zijn. Maar het is al een uitdaging om deze prijzen vast te houden in deze tijd. Omdat ook wij natuurlijk een heleboel importeren. En alles komt uit het buitenland. Dus met de stijging van met name de euro heeft dat ook bij ons effect. Maar we proberen het laag mogelijk te houden. We zullen zeker ook acties hebben waarbij we af en toe wat lager in prijs wellicht kunnen gaan om een aantal dingen te stimuleren. Dus het komt helemaal goed. Gaan jullie ook nog diversificeren dan? Voor wat bruinbrood aangaat, wat meer producten in de lijn? We hebben net een speldbrood op de markt gezet. Speldbrood komt van de oertarwe. Dat is heel goed en heel gezond voor de vertering. Dus dat is het nieuw product wat we net op de markt hebben gezet. En voor de rest hebben we natuurlijk volkoren, tarwe, migrane licht, migrane donker. Speldbrood is erbij gekomen als jongste baby in het assortiment. En ja, ik denk dat op dit moment met het speldbrood, ik denk dat het belangrijk is dat we dat goed onder de aandacht brengen. Dus. Waarom zou het hebben gelegen dat witbrood een beetje de boventoon heeft gekregen in Suriname? Nou, eigenlijk is het all over the world. Zijn we begonnen met witbrood te eten. Dus dat was het eerste brood natuurlijk wat er was. En dus we zijn gewend, we zijn gewend dat te eten. En vooral kinderen, die houden van op een of andere manier van wit brood. Ik heb zelf kinderen en als ik hun bruin brood geef, wat ik doe, dan is het altijd klagen. Dus af en toe een wit broodje ertussen moet kunnen. Maar we zijn gewend dat te eten. En ik moet zeggen, de laatste 7 tot 10 jaar hebben we steeds meer bruinbroodproducten op de markt gezet. En ook collega-bakkerijen van ons, dat een goede zaak is. En het neemt dus weer een hele lange periode totdat we om zijn. En misschien gebeurt dat nooit. Er zijn landen die witbroodlanden blijven. Maar wil je een volk toch wel gezond maken, ga je moeten beginnen bij de jeugd. Correct. En we weten dat ze toch wel niet zo snel pakken naar bruinbrood. Hoe gaan jullie dan toch wel proberen om het daar zo ver te krijgen? Ja, dus belangrijk is de ouders. Toch? Want de ouders zorgen ervoor wat gekocht wordt, met name de moeders, en wat de kinderen moeten eten. Maar we gaan ook binnen deze campagne hebben activiteiten dat we met scholen en met de jeugd samenwerken. We hebben hele mooie filmpjes van onze nieuwe fabriek gemaakt. Hoe dingen gemaakt worden, hoe de tarwe groeit, wat de effecten zijn. En dat gaan we ook uitrollen voor scholen en voor andere jeugdigen. Zodat ook zij begrijpen waarom ze dit moeten eten. Ja. Kunnen we een indicatie, een percentage hebben vergeleken met witbrood en bruinbroodverkoop op de markt? Ja, ik dacht dat we op dit moment gemiddeld in Suriname 80% witbrood eten. En dat is een heleboel. En dat geldt niet alleen voor de bakkerij, maar all over in Suriname is dat een beetje de verhouding, 80-20. En het wordt tijd dat het in ieder geval 50-50 wordt. Dus wat is duurder om te produceren, witbrood of bruinbrood? Bruinbrood is wat duurder. Omdat we gebruiken echte tarwe. En de tarwe, als je uiteindelijk de granen gaat uitmalen, dan hou je de vezels en de buitenkant over. En dat is bruin. En de binnenkant heeft veel meer volume. Dus het is altijd beperkter. Het is ook duurder om te maken. Maar het is natuurlijk veel beter voor de spijsvertering. Dus omdat het in mindere mate aanwezig is, is het wat duurder. Ja goed, we proberen dat natuurlijk in balans te houden. De grondstoffen dienen geïmporteerd te worden? Oh, de granen worden geïmporteerd. We werken samen met de molen. En we zorgen ervoor dat de granen daar verwerkt worden op ons recept.
En ja, dus ook die moeten we importeren. En aan de andere kant zijn er ook voldoende importeurs die bloem importeren, bakkersmeel importeren. Dat is veelal wit, maar ze hebben ook anderen die tarwemeel importeren. Ja. Hoe zit het met de kansen of mogelijkheden tot export? We zijn druk bezig binnen Fernandes om de export verder te hand te nemen. Brood is altijd wat lastiger omdat het is een vers product. Dus je moet uiteindelijk dat product gaan vriezen. Nu zijn we bezig met een heleboel halffabrikaten. En dat zal niet gelden voor de busbroden, want de halffabrikaat busbrood blijft volume. Maar de wat luxere producten waar we halffabrikaat van maken, die zijn makkelijker in te vriezen. En die worden dan ook geëxporteerd. Maar ook onze bollen en onze wraps en roties worden allemaal gemaakt, bevroren via een speciaal procedé en dan geëxporteerd. Wat wordt al geëxporteerd? Welke producten van jullie? In principe worden al onze broodproducten, bollen, al onze snackproducten, de wraps en de hartige snacks en taarten worden geëxporteerd met name naar Guyana en Frans-Guyana. En andere landen doen snacks omdat het makkelijk is, die pakjes krikra en tisavissa. En ice cream doet een heleboel, maar dat is geen bakkerij, maar die zit veel in Barbados, Jamaica en ook in Guyana. Hoe proberen jullie concurrenten voor te zijn? Want brood is toch al een product dat heel breed wordt, laat ik zeggen, gebakken in heel Suriname. Ja, dus we proberen altijd de trendsetter te zijn. We proberen altijd te diversificeren. Alles wat in ons zit is dat wij vooruit moeten lopen. Wij moeten de ontwikkeling proberen te stimuleren. Wij moeten educaten. Want dat is duurzaam ondernemen, vinden wij. En ja, daardoor proberen we in ieder geval altijd met de nieuwere dingen op de markt te komen. Nu moet ik zeggen, concurrentie is goed. En het is ook goed, want we eten best veel met z'n allen. Dus het is ook goed dat er gewoon andere bakkerijen zijn. En wij vinden ook bij Fernandes dat iedereen gewoon een broodje moet kunnen eten. En iedereen moet een broodje kunnen verdienen. Dus het is nooit de intentie dat we de hele markt overnemen, absoluut niet. Mariska Tayapin en Cindy Jane Wezenhagen, diëtisten in het dagelijks leven. De Beter met Bruin Brood awareness campagne van Fernandes Bakkerij. Waarom zou men bruin brood moeten verkiezen boven andere broodsoorten? Beginnende bij u. Ja, brood in zijn algemeenheid is gewoon ontzettend goed. Brood, als je ook kijkt naar de voedingspyramide, behoort brood tot de zetmeelproducten. Brood komt van eigenlijk voornamelijk komt brood van de tarwekorrel. Tarwe is een graansoort. En de tarwekorrel heeft verschillende lagen. Een buitenlaag, de kiem, dus een semenlaag, kiem en een meelkern. En de buitenste laag, heeft extra veel vezels, heeft B-vitamine, heeft ijzer, heeft magnesium. En dan heb je de kiem. En in de kiem zitten wat vetten, maar ook wat vezels. En ook hele belangrijke vitamines zoals E, maar ook B. En dan hebben we de meelkern en daarin zitten voornamelijk koolhydraten en eiwitten. Dus al met al, eigenlijk bruin brood wordt die tarwekorrel bijna in zijn geheel vermalen. En daar wordt meel van gemaakt en dan wordt er bruin brood van gemaakt. Als het wit brood is, worden de twee buitenste lagen weggehaald en alleen maar de kern wordt gebruikt. Maar het is natuurlijk mooi als alle lagen van de tarwekorrel worden verwerkt in het brood. Dus vandaar dat bruin brood en zeker volkorenbrood, dat we daar meer van gaan nuttigen. Want dan hebben we alle voordelen van alle lagen van die tarwekorrel. En echt waar, de B-vitamine, eigenlijk heb je er geen notie van hoe belangrijk de grote voedingsstoffen en de kleine voedingsstoffen zijn voor ons. Dus we promoten het en we hopen dat Suriname natuurlijk meer bruin brood gaat eten. Het betekent niet dat je nooit meer wit brood mag, maar het zou natuurlijk fantastisch zijn als we meer bruin brood gingen eten, omdat we heel veel gezondheidsvoordelen hieraan hebben. En wat vaak een onwetendheid vormt bij mensen is, moet het of mag het wel met beleg of niet, bruin brood? Ja, kijk, brood is wat Mariska al zei, brood zelf behoort tot de zetmeelproducten. Maar als de mensen de voedingspyramide van ons kennen, dan weten ze dat een gezonde voeding bestaat uit een heleboel soorten producten. Zetmeel is er één van, maar we hebben ook
de bouwstoffen nodig, oftewel de eiwitten bijvoorbeeld, de vitamines en mineralen nodig. En een plakje kaas of een plakje vleeswaar bijvoorbeeld, dat is een hele goede aanvulling op het brood. Eigenlijk om het tot een totaalpakket te maken. Als ik het al vroeg, mag men het wel met beleg eten, ja of nee? Jazeker. Ik wil bijna zeggen dat het niet moet, maar het maakt het altijd een complete, volwaardige maaltijd. Absoluut. Wat merken jullie toch wel op bij jullie dagelijks in het praktijk? Ten aanzien van het broodgebruik? Ja, je ziet steeds meer mensen bruinbrood eten. Maar daarentegen hoor je ook nog mensen zeggen, het is dieetbrood. En het is geen dieetbrood. Bruinbrood is gewoon gezonder. Dat heeft Mariska net zo mooi uitgelegd vanwege de vezels, de vitamines, de mineralen. Dus het is gewoon gezond brood. En inderdaad, witbrood mag toch best wel. Maar liever een goede basis van bruinbrood met veel meer voedingswaarde dan dat witbrood. En je ziet steeds meer mensen bruinbrood gebruiken. Dus ik denk dat we er uiteindelijk wel komen. Zoveel jaar geleden kenden we geen bruinbrood. Dat was echt, dan moest je naar een reformhuis gaan. Maar nu zie je het echt al in de schappen bij elke Chinees eigenlijk al. Dus er is een vooruitgang, absoluut. Ja. En Fernandes heeft ons benaderd als diëtiste. Eigenlijk zeiden ze, weet je hebt 70% van Suriname eet witbrood en 30% bruinbrood. We gaan het witbrood niet eruit halen. Maar kunnen we misschien proberen door het te promoten en het ook gewoon hip te vinden. Hè? Het moet ook leuk zijn. En eigenlijk kan je niet vroeg genoeg beginnen. Maar als we al 50% van Suriname op bruinbrood konden krijgen, waren we al ontzettend blij. Wat we merken is dat als je bruinbrood wil kopen, je vaak dieper in je portemonnee moet gaan tasten. Het is vrij duurder dan witbrood. Komt het misschien ook daardoor dat men eerder pakt naar witbrood? Het zou best kunnen. Mensen kijken tegenwoordig inderdaad wat ze aan kunnen. Hè? Zeker met de situatie nu. Maar het is inderdaad, ik kan niet in iemands portemonnee zien. Dus ik kan ook niet zeggen mensen eet bruin brood en dan kom je daarna in problemen. Maar weet je, er wordt veel uitgegeven aan lekkers. Er wordt veel uitgegeven aan snacks. En daarvoor wordt gewoon een 6 of een 10 SRD uitgegeven. Dus wat als we een deel daarvan zouden gebruiken om gewoon voor je gezondheid iets meer uit te geven. Zou niet kunnen. Maar kijk, bruinbrood is gewoon duurder. Volkorenbrood, speldbrood zijn gewoon duurder. Iets duurder, omdat ze bewerkelijker zijn. Het is een meelsoort dat eigenlijk alles wordt gebruikt. Dus het is ook gewoon een stuk duurder. Ja. Hoe zouden we toch wel dan bruinbrood aantrekkelijker kunnen maken? Ik denk inderdaad, je moet hem soms, kijk, voor kinderen bijvoorbeeld, het moet van jongs af aan beginnen. Je kan er bijvoorbeeld leuke vormpjes van maken, het aantrekkelijk maken en ik denk dat het bij de ouders al moet beginnen. Toch? Je moet als de ouders al bruinbrood eten en van jongs af bij de kinderen, dan gaat het al veel makkelijker. Dan vraagt niemand er meer naar eigenlijk. Dan is dat gewoon wat de norm is. Je kan er leuke sandwiches van maken, je kan er allerlei shapes van maken. Ik heb thuis bijvoorbeeld een leuk hartvormpje. Nou, als je daarvan een sandwich maakt in een hartvorm, nou, het is al bij voorbaat lekker. En natuurlijk met leuk beleggen, aankleden, interessant maken. Ik denk dat er leuke ideetjes zijn. Ja. En als je niet gewend bent aan bruin brood, begin dan ook bij tarwebruin. Dat is wat lichter, het verteert ook iets beter, dus tenminste dat vindt men. Het is minder droog, vindt men. Maar dus als je gewend bent aan wit brood, eerst tarwebrood. En natuurlijk hopen we dat mensen uiteindelijk Suriname uiteindelijk grootschalig volkorenbrood is gewoon, heeft veel meer voedingswaarde, is on top of everything. Dat hopen we als diëtist natuurlijk. En je vroeg aan Cindy Jane, hoe kunnen we het eigenlijk aanbieden, of tenminste wat adviseren we. Als je het niet gewend bent, doe misschien 1 snee witbrood met 1 snee bruin en probeer zo te wennen aan die smaak. En je moet zich voorstellen, als je als ouder zelf geen bruin brood eet, zal het je kind ook niet leren. En jouw kleinkind kent het niet eens, weet niet eens dat het bestaat, kijk niet eens ernaar in de winkel. Dus het begint bij ons als volwassenen en onze kinderen nemen het over en dan hebben we gezonde kleinkinderen. Maar ik wil nog even zeggen, ook klein, al bij de kinderen van 6, 8 maanden, die mogen op een gegeven moment met brood beginnen, mag je al met tarwebrood beginnen. Vaak hebben mensen zoiets van, oh nee, dat is dat dieetbrood. Nee, het is gewoon gezond brood. Je mag gewoon gelijk bij tarwebrood beginnen. Je hoeft inderdaad niet direct bij volkoren te beginnen, maar begin gewoon bij tarwe en op een gegeven moment weet het kind gewoon niet anders, want dan is dat zeg maar een van de eerste smaakontwikkelingen. Als diëtisten, bestaat er dieetbrood? Ja, want de term dieet betekent het
past in een bepaald dieet. Een bekend dieetbrood is zoutarm brood. Mensen met een hoge bloeddruk die moeten heel erg op hun zoutinname letten. Brood heeft van zeg maar normaal brood, gewoon brood wordt bakkerszout aan toegevoegd. Maar als iemand hoge bloeddruk heeft, zijn er dus zoutarme broden verkrijgbaar. En die heeft er dan dus ook. En ze zijn nu al voorgesneden. En het smaakt best goed, moet ik eerlijk zeggen. Dus, En dan nog wat als aanvulling. Waarom men het meestal als dieetbrood ziet? Omdat het diabetes wordt geadviseerd. Omdat het bij een hoog cholesterolgehalte wordt geadviseerd. Maar mensen, heb je hoge bloeddruk, heb je suikerziekte, heb je laag HB, met de andere woorden lage salie. Eet vooral bruin brood, met name ook volkorenbrood. Want volkorenbrood valt onder de bruine broden. Eet het ook, want je hebt echt gezondheidsvoordelen. Je suiker wordt beter gereguleerd. Natuurlijk heeft het ook met andere dingen te maken. Maar bruin brood helpt, die vezels helpen om je bloedsuikergehalte, bloedglucosegehalte te reguleren. Ook bij je hoog cholesterolgehalte helpt het te verlagen. Bij een lage salie, bruin brood heeft veel meer ijzer dan wit brood natuurlijk. Dus ook bij een lage salie is het hartstikke goed om te gebruiken. En zeker trangabere of hartlijvigheid. Als je bruin brood of volkorenbrood eet, heeft het zoveel vezels dat eigenlijk de darmen beter werken. Dus zoveel voordelen. Dus dat is in geval van een dieet, van een ziektebeeld. Maar gewoon algemeen gezondheid. Voorkomen is beter dan genezen. Dus we echt. En zie het als iets hips. Maar heel wat mensen willen wat kilootjes kwijt. Kan dat met bruin brood? Ja, moet ik aanvullen? Kijk, vaak denken mensen inderdaad dat bruinbrood dieetbrood is. Bruinbrood en witbrood zijn vergelijkbaar qua calorieën, qua koolhydraten. Maar wat bruinbrood wel doet, is dat het beter vult. Dus waar je misschien met witbrood misschien 3 sneetjes zou willen eten, dan heb je misschien met 2 sneetjes al genoeg. Dus het vult beter ook vanwege die vezels met name. En pas zeker in een dieet als iemand probeert af te vallen, absoluut. Het is een aanrader. Het is een aanrader. Dus het is niet zo dat als je 20 sneetjes brood eet dat je ervan afvalt. Het moet passen natuurlijk binnen jouw eetpatroon, binnen jouw leefpatroon. En eigenlijk bijna die hoeveelheid energie, die hoeveelheid calorieën die je nodig hebt als mens. En daar past zeker brood bij. Iemand beweging? Absoluut. Voeding, bewegen, lifestyle. Het is zo, het zijn van die termen die veel gebruikt worden. Maar natuurlijk een gezonde voeding gaat hand in hand met bewegen. En die balans zien te vinden in rust, in rust, in werk, in beweging, in eetpatroon, in alles eigenlijk. Dit was TBN Prime Alert van donderdag 12 april 2018. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874-93. Nogmaals, 874-93. E-mailen kan naar tbnprimealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.